Ja, op een gegeven moment, vrienden, ja, toen werd ik. Dus dat zie je hier. En allemaal haar, dan werd ik grijs. Ja, en toen dacht ik bij mezelf, ja, wat wil God, dan word ik grijs. En het zag er ook niet uit, dat grijs. Want dan loop je in één keer zo mee in zo'n peloton van allemaal van die grijze muizen. En die hebben allemaal dezelfde kleur haar. Ik denk, nou, daar heb ik helemaal geen zin in. Dus, ik denk, toen ging ik het dus verven, weet je wel. Wat een misverstand. Wat een fout is dat. Jouw haar verven. Dus of het wordt te zwart, of het wordt te donker, of weet ik wel wat. En ik deed dat ook. En in mijn geval, vrienden, ging dat dus helemaal fout. Want dat zag eruit als een eekhoorn. Ik werd zo rood. Het was een soort Bassie en Adriaan werd ik. Het was heel, heel erg. En ik zie dat in die spiegel. Ik denk, dat wil ik helemaal niet. Dus ik zit niks anders op dan al dat haar eraf en scheren gewoon. Kale kop dan maar. Ja. En daar zit ik nu nog elke dag aan vast. Ja, vrienden. Ja. Ja. En dat betekent, ja, jullie voelen hem al, dat je elke dag, of om de zoveel dagen, dan moet je, ja, scheren. Ja. Ik hou de bril even op, vrienden, want anders zie ik gewoon geen moer. Hier heb ik een mesje, nieuw mesje zit erin, dus ik moet uitkijken vandaag. Ja, anders heb ik gelijk, hup. En dan begint het allemaal te bloeden en zo, dat is een enorme vertoning. Kijk, dus ik zal jullie eventjes een stukje laten zien van hoe dat dan gaat. Kijk, zo. Ja. Ja, schuim, huppakee. Lekker schuim erop, zo, huppakee, ja. Zie je dat? Ja, ja. Lekker goed insmeren, weet je. Lekker zo invrijven, dan komt het mes erbij. Ja, kijk, en dat moet heel, heel voorzichtig, vrienden. Kijk, met moed, beleid en trouw. Gaan we zo langs het koppie en dan haartje voor haartje. En dan moet achterop ook. En dan moet je af en toe even goed voelen, zo met je handen, ja. Dan voel je of er nog haartjes zitten, ja of nee. En nou ja, net zo lang tot het helemaal pek plat is. Zo zie je maar. Ja, als je grijs wordt en je wil niet je haar verven, ja, dan krijg je dit.